Een kleine 2 weken na de explosie in Vlissingen mochten de eerste bewoners terug naar hun flat. En bij de defensieopleiding zien ze nog geen toename in de aanmeldingen, ondanks de extra aandacht voor veiligheid. Maar er gebeurde meer deze week. Een overzicht. Ruim 3500 leerlingen uit groep 8 buigen zich de komende weken over de doorstroomtoets. De verplichte landelijke eindtoets die de leerlingen een advies geeft over welk type vervolgonderwijs bij ze past. En dat lijkt heel wat, maar deze toets is niet zo belangrijk als dat die soms wordt neergezet. En dat weten ze ook op de Prinses Irene School in Goes. Jullie hebben allemaal van mij een boekje gekregen en daar staat op Iep doorstroomtoets voorbeeldboekje. Nou, als je dat boekje open doet, kijk maar eens. Dan zie je daar, je gaat zo een doorstroomtoets maken. De kinderen hier achter mij krijgen er nu uitleg over de doorstroomtoets. Deze eindtoets meet hun reken- en taalvaardigheden en geeft straks een advies voor de middelbare school. Maar dat advies is niet bindend. Het eindoordeel van de leraar is uiteindelijk het belangrijkste. En dat weten deze kinderen al heel erg goed. Ik vind het niet heel spannend. Nee, niet echt. Een klein beetje maar. Want het is... het heeft niet veel te maken met je advies, want ook al maak je het slechter, je blijft gewoon je advies houden. Ik denk wel dat het belangrijk is als je een kind bent en je zit op een school en je krijgt een advies waarvan je zelf denkt, nou moi, dan is het belangrijk dat je met die doorstroomtoets dus kunt bewijzen wat je wel kunt. Als je lager scoort dan bij de vorige toets, dan mag je hetzelfde niveau blijven doen. Dus dat is wel een fijn idee, gevoel wat je krijgt. Ze hebben de afgelopen 7 jaar al gekeken naar mijn niveau en ik weet dat dit niet veel uitmaakt, behalve dat het hoger kan zijn. De uitslag van de doorstroomtoets heeft dus nooit een negatieve invloed. Dat wordt ook actief benadrukt op deze school in Goes. Nou, de doorstroomtoets is niet super belangrijk. Het is één van de toetsen die we afnemen. Het markeert wel een moment, het eind van de basisschool. Er rolt uiteindelijk ook een advies uit. Wat dan bevestigt of niet bevestigt wat wij als school als advies hebben gegeven. Ja, in 90% van de gevallen zitten we gewoon goed met het advies. Toch wordt de toets soms nog best groot gemaakt. Ik denk dat dat beeld er zeker nog wel is. Dat wordt ook wel wat gevoed door de media natuurlijk, die er altijd een heel item van maken. Net als jullie trouwens. Wij zien het echt als een toets, net als alle anderen. En een volgend stapje in de ontwikkeling van kinderen. Druk voelen de kinderen dus niet op deze school. Ook niet van hun ouders. Nee, die zijn gewoon trots op me, ook wat ik ook haal of zo. Heb je thuis met je ouders ook over die doorstroomtoets gehad? Ja, wel, een beetje. En wat zeggen zij erover? Dat ik me niet te veel druk moet maken en dat het gewoon goed komt. En laten we wel wezen, in zo'n laatste jaar op de basisschool zijn er momenten die voor leerlingen misschien nog wel belangrijker zijn dan een doorstroomtoets. Schoolkamp. Ik denk wel de iMusical met z'n allen en nog even een feestje ervan maken. Ik denk ook wel schoolkamp. Leuker dan de doorstroomtoets. Ja, dat wel denk ik. De gemeente Vlissingen laat toch opnieuw onderzoeken of de reling langs de boulevard in Vlissingen behouden kan blijven. De gemeente wilde daar juist van af, omdat de reling niet meer aan de eisen voldoet. Maar nu de gemeente verschillende nieuwe ontwerpen heeft voorgelegd aan haar inwoners, blijkt dat Vlissingers de reling willen houden zoals die is. Dit is de oude reling hier op de boulevard in Vlissingen. Vlissingers hebben massaal gekozen voor een soortgelijke reling. Want de nieuwe die de gemeente Vlissingen had bedacht, nou dat zijn deze 2 varianten. Maar als je gaat zitten op het bankje, nou je ziet het meteen, kijk je recht tegen die stang aan. Het is als je op dat bankje zit, zit je in een soort gevangenisidee, zit je achter tralies. Ja, je kijkt je knal tegen die topreling aan. Die is een beetje te dik, zullen we maar zeggen. Dat is allemaal te modern, dat hoeft niet, dit. Gewoon houden zo. Er is een voorstel gedaan met de ambtenaren zeggen van nou we willen deze misschien. En dan weer een enquête en dan weer dit. Het is wel een hoop gedoe voor een reling. Dat klopt, ja. Ik vind het ook erg veel geld gaan kosten eigenlijk. Ja, het is een gedoe, maar ja goed. Het duurt te lang allemaal, er komt allemaal te veel tussen en dan zit er weer iemand dwars en dan gaan we door. Iedereen loopt erover te mopperen van waarom laten ze het nu niet zitten, want het is toch goed genoeg. Ja, ik denk van hetzelfde geld, nieuwe buizen erop. Dan lag er overheen en klaar. Simpele oplossing. Ja, natuurlijk. Moet het niet te moeilijk maken. Moet gewoon simpel houden. Goed. Simpele loppers. Dank u wel. Altijd goed. Oké. Ja, zo simpel is het niet, want de buizen van de reling bevatten de kankerverwekkende stof chroom 6. Na de zomer komt het college van B&W van Vlissingen met een voorstel.
Al een lange tijd hield de politie een pand in Vlissingen in de gaten vanwege overlast en drugshandel. Na een lange voorbereiding was van de week het moment waarop de politie met veel mensen een inval deed. Omroep Zeeland kreeg de unieke mogelijkheid om mee te mogen kijken. Neem even goed even. Commandant, geef jij maar bericht als je straat inrijdt. Dan waai je ter hoogte stadhuis. Ja, gas de hoogwijn in. En we wachten op de hoek uit de auto. Wacht, stop. Beweging bij het pand. Er staat nu een klant aan de voordeur. De politie heeft zojuist een inval gedaan in een woning hier aan de Verkuil-Kwakkelaarstraat. Waarom? Dat doen we omdat er overlast is gemeld. We hielden het pand al langere tijd in de gaten. Om ook zelf vast te kunnen stellen wat er nu precies gebeurt. En dat heeft vandaag geleid tot een inval waarmee we met een groot aantal collega's binnen zijn gevallen. Om ook daadwerkelijk binnen te kunnen kijken wat daar plaatsvindt. Meneer, zojuist heeft de politie een inval gedaan bij uw overburen. Wat vindt u daarvan? Dat doen ze wel meer, maar ja, er gebeurt voor de rest niks. Dus ik hoop dat er nu eens een keer wel gebeurt, want het is natuurlijk het is niet normaal wat er allemaal gebeurt. Hè. Ja. Het is niet altijd zichtbaar wat wij doen. We zijn wel erg blij met de meldingen die gedaan worden, want dat geeft ons echt beeld bij wat de situatie is. En ik wil in die zin ook echt een oproep doen, blijf vooral melden, want het is zeer waardevol en daarmee kunnen wij ook iets betekenen in uw straat. Wat voor overlast heeft u? Nou ja, dat ze dag en nacht aan de deur staan te kloppen en soms dat er een of andere naakte vrouw ineens voorbij komt vliegen. Ja, al die flauwekul meer, weet je. En dat ze er dikwijls een vuilnisbelt van maken. En heeft u wel eens melding gemaakt bij de politie? Ja, dikwijls al. Maar ja, ze kunnen er schijnbaar weinig aan doen. Als je dit soort overlast in de straat hebt, dan is elke dag dat die overlast er is te lang. Dat vinden wij ook. Alleen op het moment dat we moeten aanpakken, dan is daar een aanloop voor nodig. We moeten de meldingen krijgen, maar vervolgens moet er onderzoek plaatsvinden. Politie neemt zichtbare en onzichtbare maatregelen om in beeld te krijgen wat er gebeurt. Gemeente gaat kijken wat er gebeurt op dat pand. En afhankelijk van dat soort onderzoek kunnen we uiteindelijk stappen nemen. Heb jij iets erbij waar ik me compenseren? Nee, dat is lekker gemaakt controleren. Nu is er een inval gedaan. Betekent dat ook dat dat pand nu gesloten wordt door u? Dat zou een van de maatregelen kunnen zijn. Wij wachten nu op de bestuurlijke rapportage van de politie. Die komt meestal snel. We kijken naar de rapportages die onze gemeentelijke diensten opleveren. Op basis van die informatie wordt dan bepaald of het pand gesloten wordt of niet. Ja, wellicht na vandaag verbetering. Ik hoop het. En tijdens de inval zijn 2 bewoners aangehouden. 1 daarvan wordt strafrechtelijk vervolgd voor het bezit van drugs en zit ook nog vast. En hoewel buurtbewoners blij zijn met de inval, hopen ze dat het pand uiteindelijk echt gesloten wordt. En ze laten ook weten dat er alweer aanloop is bij het pand deze week. En we blijven even in Vlissingen, want 2 weken na de explosie in de flat aan de Schutterijstraat zijn de eerste bewoners weer thuis. De gasexplosie verwoestte een deel van het appartementencomplex, waardoor meer dan 30 woningen tijdelijk onbewoonbaar waren. Kijk, dit is van de voorpijpschade, deze kant op. En dat loopt dan daar natuurlijk. En ja, hier de dorpel natuurlijk. Er moet maar een doek voor leggen, want dat konden ze niet helemaal precies dicht krijgen. Maar bij Piet en Dini van der Maas viel de schade nog mee. En ze zijn ontzettend blij om weer thuis te zijn. We hebben een hele goede tijd gehad in de Loodssociëteit. Maar op een gegeven moment wil je naar huis. En dan, de Oost-West tijd best zeggen ze wel eens. Maar dat is ook letterlijk zo. Woningcorporatie Lesco heeft er de afgelopen 2 weken voor gezorgd dat 19 appartementen weer bewoonbaar zijn. Aan 13 appartementen is zoveel schade dat daar nog werk te doen is. Die andere appartementen zijn dus zwaarder beschadigd. Op dit moment hebben we gecommuniceerd dat het nu op dit moment nog zo'n 6 weken zal duren. Maar goed, dat kunnen wij nooit met zekerheid zeggen. Hoe de gasexplosie precies is ontstaan is nog steeds niet duidelijk. Maar volgens Lesco kunnen de bewoners zonder zorgen koken en douchen. Nou, we gaan straks een lunchje klaarmaken. En dan vanmiddag even boodschappen doen. Vanavond weer gewoon koken. En pakken we de gewone draad weer op. En vanavond weer lekker slapen in het eigen bed. Denk het wel. Lekker weer thuis. De onrust in de wereld voelt voor ons soms nog ver weg, maar het raakt ook onze provincie. Bijvoorbeeld de veiligheids- en defensieopleidingen bij Scalda. Een deel van het nieuwe defensiepersoneel moet daar vandaan komen. Maar ondanks de toenemende vraag bij Defensie groeien de aanmeldingen vooralsnog niet.
Ik heb voor deze opleiding gekozen omdat ik zelf heel graag bij Defensie wil gaan werken. Om echt op een goede manier mensen te kunnen helpen. Vooral in het buitenland. Defensie wordt natuurlijk in het buitenland ingezet in crisisgebieden of gebieden waar het echt nodig is. Dan kun je echt het verschil voor iemand maken. Nederland heeft gewoon strijdkrachten nodig. En het leek mij daarom leuk om iets met maritiem te doen. Defensie heeft dringend meer mensen nodig. Vanwege de onrust in de wereld moet het Nederlands leger snel sterker en groter worden. Studenten van de veiligheidsopleiding en Defensie van Scalda kunnen uiteindelijk de overstap naar Defensie maken om zo hun steentje bij te dragen. Maar het loopt hier nog geen storm. We merken niet dat die door de actualiteit in de wereld populairder wordt. Het is echt dat de interesse in het veiligheidsdomein, de studenten die daarvoor kiezen, is structureel. Ja, in deze regio hebben we natuurlijk te maken met een krimpregio, dus er zijn gewoon niet meer kinderen of studenten. Dus, en met de studentenaantallen die we hebben zijn redelijk hoog. Dus zijn we eigenlijk gewoon heel blij dat we er zo structureel voor kiezen. Een positief geluid dat het leerlingenaantal stabiel is. Maar de onrust in de wereld is niet de reden om voor deze opleidingen te kiezen. Ze willen iets bijdragen, denk ik, aan de veiligheid, of in de regio of voor het land. De mbo, veiligheids- en defensieopleidingen in Goes heeft tegen de 180 studenten. Zij worden klaargestoomd voor de toekomst. Door toenemende oorlogsdreiging een onzekere toekomst. De studenten worden daar zo goed mogelijk op voorbereid. Ten eerste denk ik gewoon het praten met de studenten. Dat is belangrijk, het leeft ook bij hun. Ik heb niet de indruk dat ze zich heel erg veel zorgen maken of dat ze daarmee bezig zijn. Maar ze krijgen dat wel mee en daar praten we over. En in hoeverre leeft het? Ja, ik denk dat ze zelf de oplossingen niet weten en een keiharde mening hebben. We hebben burgerschapslessen waar we daarmee praten. Ja, maar ook eerlijk dat ik het niet weet en dat ze zich geen zorgen hoeven te maken. Wat zou jij graag willen doen voor Nederland met deze opleiding? Namens Nederland mensen helpen is het eigenlijk eerder. Kijk, voor Nederland, je kan ook in het binnenland worden ingezet, maar als je een beetje naar de toekomst kijkt, zal het voornamelijk in het buitenland zijn. Dus eigenlijk namens Nederland mensen helpen. Daarom draag je ook deze vlag hier zo. Daarom heb ik ook deze opleiding gekozen, omdat ik eigenlijk heel graag iets wil betekenen later en doen voor ons land. En dit leek me wel een mooi begin om later verder ermee te gaan. Eind januari is de open dag voor jongeren die nieuwsgierig zijn naar een rol bij Defensie. En dan verdrietig nieuws voor de liefhebbers van de schilderijen van Panorama Walcheren. De 800 vierkante meter aan doeken zijn kapot gesneden. Kunstenaar Jo Dumontac is in alle staten. Zo zag kunstwerk Panorama Walcheren er tot nu toe uit. Vanwege de grootte van de doeken kunnen ze niet overal tentoongesteld worden en daarom was een deel de afgelopen tijd opgeslagen in de Onze Lieve Vrouwenkerk in Vlissingen. Vanwege een nieuwe tentoonstelling, ergens anders, moesten de doeken ingepakt worden. Maar dit is wat kunstenaar Jo Dumontac aantrof. De doeken losgesneden van het houten raamwerk. Ik heb hier staan janken gisteren. Ik was, afgezien van dat ik heel verdrietig was ik ook wit heet. Tot mijn totale verbijstering en schrik zag ik dat alle doeken van de spierramen afgesneden zijn met een Stanley mes. Dit is de boosdoener. Kan dit nou gebeuren? Ja, het beste antwoord dat ik kan geven dat het gedaan is vanuit een hele amateuristische gedachte. Want het is nu voorgoed vernietigd. Het kan nooit meer opgespannen worden. Voorzitter van Stichting Panorama Walcheren, Koos Scherphuis, vindt dat de kunstenaar zich niet zo druk moet maken. Het is niet alsof er een of andere vent met een mes is gekomen. Het waren vrijwilligers met liefde voor het kunstwerk. Een paar maanden lang nietjes losmaken kan niet. Ze hebben het met nauwkeurigheid losgesneden. Ik weet eigenlijk niet zo goed hoe ik hiermee moet omgaan. En ik heb er afgelopen 16 jaar heel veel aan gedaan om het te redden, om het een bestemming te geven. En velen met mij overigens. Maar goed, ik ben de maker en betrokken op een andere manier misschien. En er zaten een aantal exposities ook nog in de pijplijn voor dit komende jaar. Ja, en dat gaat dus nou niet meer lukken, omdat er nu hele delen ontbreken. Ja, degenen die dit hebben losgesneden, dat hebben ze in mijn beleving willens en wetens gedaan. Voor zover ze dat een geweten hebben als je dit besluit, die zouden zich dood moeten schamen. De stichting hoopt ondanks de boze en verdrietige kunstenaar toch nog met het kunstwerk te kunnen exposeren.
Douw schrapt wereldwijd 4500 banen. Volgens een woordvoerder van Douw en Terneuzen is nog niet bekend wat dat voor de vestiging in Zeeland betekent. Het moet het bedrijf wil bezuinigen en inzetten op AI en automatisering. Het concern heeft over de hele wereld zo'n 35.000 mensen in dienst. 1/10 daarvan werkt in Terneuzen. Vorig jaar schrapte Douw ook al 132 banen in Nederland. En de papegaaiduiker die 2 weken geleden aanspoelde bij Cadzand is weer terug naar zee. Vanuit Cadzand was het beestje naar de vogelopvang in Oostende gebracht om weer aan te sterken. Papegaaiduikers leven normaal veel noordelijker. Het vermoeden is dat het beestje door de harde wind naar de Zeeuwse kust was geblazen. Papegaaiduikers lijken een beetje op pinguïns en hebben een opvallende oranje snavel. En over vliegen gesproken, ik ben nu ook gevlogen, want tot zover deze Zeeland de Week. Volg ons online voor het laatste Zeeuwse nieuws. En nog even aandacht voor het volgende, want morgen hebben we 2 speciale tv-uitzendingen. Vanaf 12:20 kan je de herdenking van de watersnoodramp live bij ons volgen. En vanaf 2:15 zenden wij het WK veldrijden bij de mannen in Hulst uit. En tot zover deze huishoudelijke mededelingen. Voor nu een fijne avond en graag tot morgen.